Wil zo even zijn groetjes doen? Nee. Zeg, Anouk, hoe zijn we vanavond terechtgekomen? Ja, bij Café Den Tegel in Lin. In Lin? Wat is hier dan los? Ja, ik weet het eigenlijk niet, Frank. Een of ander transfeestje. Transfeestje in Lin bij Café Den Tegel. Ik weet niet wat ik me daar allemaal van moet voorstellen, Anouk, maar wat dacht ze ervan? Ja, zullen we maar eens gaan kijken? Dat lijkt me een strak plan. Kom jongens, we gaan eens even kijken. Zo jongens en meisjes, dan zijn we nu bij de DJ. Dan gaan we eens even een paar vragen stellen. Wat is op het moment uw favoriete plaatje? Favoriete plaatje? Ja, dat is op de volgende op te nemen. Neem er eens een paar op. Randy Katana met seks. En leuk zo vaker zo'n feestjes organiseren. Dat zeg ik de eerste keer. Oké. Nou, nog een fijne avond. Hetzelfde hoor. En succes. Dank je. Hoi dan. Dit is Patrick de barman. Hey Patrick, wie gaat het vanavond? Dan hebben ze al een beetje druk gehad. Nou, het gaat lekker zoals het zelf zus. Het is lekker druk, gezellig. Wat willen we nog meer? Dus hier in Lin zijn allemaal gezellige mensen te vinden vanavond hier in Café De Tegel. Allemaal gezellig lui. Je kunt zelf rondkijken, ziet het zelf. Het is gezellig, wordt goed gedronken, dus wat wil ze nog meer? Dat is altijd goed. Zeg maar, is er ook een favoriet drankje vanavond? Of wat wordt het meeste gedronken hier in Lin in de Tegel? Nou, het meeste wordt hier gewoon bier gedronken, maar er is ook een rode vodka Red Bull. Dat is zelfs zus. Van alles. Dus hier in Lin is het motto, doe het maar normaal, dan is het al gek genoeg, drink je maar gewoon een pilsje. Dat is het makkelijkste, ja. Het is voor ons het makkelijkste en voor de klant het makkelijkste. Dat is wel. En dames en heren, hier is er dan Ruud, de opperchief van Café Den Tegel hier in Lin. Ruud, wie is het? Alles goed? Dank u wel. Ja, en wie komt zo op dat idee voor een transport? Is dat om de jeugd een beetje meer in de tent te krijgen? Dat is de toekomst, hè? Ja, daar hebben ze gelegen. We gaan eens even kijken hoe die vrouwelijke presentatrice uiting. Want die heb ik al, even kijken, ja, ik heb geen horloge om, maar die heb ik al zeker 1,5 uur niet meer gezien. Oh wacht, ja, al 2 uur niet meer gezien. Kom, we gaan eens even kijken. Ik wil zo even zijn groetjes doen. Nee. Nou, ik wil een groeten doen aan Linda Smeets, mijn vriendin. En ik wil even zeggen dat zij de schat van de wereld is. En mijn schoonzusje waar nu lekker in de positie zit. Vind je dat jammer dat ze nog niet hebben? Ja. Dan had ik de echte verder lukraat gehad. Dat is waar. Echt niet? Nee, dat is niet. Hij wil dat niet met zijn groetjes doen, maar zo te zien aan de drankjes in zijn hang is het wel gezellig. Hey, fijne avond. Hoi hoi. Nou jongens en meisjes, dat wordt het dan. Wat vindt u? Nou, ik ben er nu even helemaal klaar met, maar het was hier in Lin bij de Tegel super gezellig. Het was gezellige mensen, lekker druk en ja, ik ben er eigenlijk klaar met. Ik vind het eigenlijk wel langzaam tijd om naar huis te gaan, want ik heb begrepen dat het hier nog wel even doorgaat, maar ik denk dat firma gauw, Lijkt me gewoon een slim plan. Ik vond het hartstikke show, maar ik denk dat we nog beter naar huis kunnen gaan. Ja, dat is wel. Hey mensen, denk eraan, volgende keer komen we weer bij Truc. Hoe we dan terechtkomen, weten we ook nog niet. Nee. Dat is nog even afwachten wat de hoge pieten bij TV11 zeggen hoe we her moeten gaan. Maar voor vanavond wensen we weer een fijne avond en Wel trusten. de mazzel. Hey, heb je de autosleutels of niet? Die had Stoe toch? Nee. Hoe zien mijn autosleutels nu weer? Ja, die heb ik niet. Ja. En hoe dan? Ja, Ja, lopen. dan gaan we maar kijken of er ergens een bushalte is.
In Linnen bushalte, die zal toch wel ergens te vinden zijn, of niet? Dat hoop ik toch van wel, zeg.